De haardralspelers in de Furie van Dokkum binnen bekend. Boy Oterman speelt Dr. Hendrik van Braa en Nienke Heeg groept in de rol van Katrina. Beide acteurs joggen uit naar het avontuur. We moeten het natuurlijk nog gaan maken, maar ik heb er wel heel veel zin in om het hier te gaan maken. Om het in de kapel te gaan spelen, heel Shakespeareaans theater. Dat lijkt me te gek. Het is een fantastische locatie en het is, we beginnen krek, dus het moet al hier nog komen. Maar het binnen wel 2 hele mooie rollen om te spelen. Van Tolwe onder mei 22 september speelt het theaterstuk haar in Dokkum. Regisseur Bruun Kuit zocht een soort kansen, maar toch de locatie. Het is sowieso een te gekke opdracht, omdat we het mogen weer spelen in de kapel, in de Bonifatiuskapel. En daar heb ik Titus ook mogen maken en daar heb ik Bonifatius gezien. En het is voor elke regisseur is het een prachtige plek om iets te maken. Omdat, weet je, het is gewoon, het is eigenlijk theater zoals het vroeger is ontstaan. Op straat en in de buitenlucht. De Furie van Dokkum is de grootste ramp die de stad eer troffen had, met honderden deren en een soort platbaan de wenden. Historisch is het bekend als de Waalse Furie van 1572. Een verhaal wat voor beide acteurs een niet te berinnen paard is. Je gaat het toch naar jezelf toe trekken, dus het wordt altijd een combinatie van iets wat nog niet bestaat en wat je zelf meebrengt. En dat is dan een zoektocht om daar samen uit te komen. De laatste versie ligt nog in de printer, die hebben wij nog net zien. Dus we beginnen echt vrij op nul, Joet. En we doen het maar de karakterbeschrijvingen die we lezen hebben. En ik zit er wat op internet te sneupen. Wat is dat dan? Die Waalse Furie. En ik dacht Vis, wat is dat? Vis. Ja, dat weet ik dan weer wel. Ja. En hoe zit het dan met de skiertnis en zijn broeken dat ik echt wil of net? Dat weet ik al net. Dat moet wel hier ondervinden.